jou aan. Oh. Goedendag. Mug je er in beeld? Ja, juist. Prima. Jij niet, jij niet. We hebben geen plakken. Wat zeg je? We hebben geen plakken. Blijf hier niet plakken, joh, maar daar niet op. Nee, dat mag best. Kom maar, kom maar in. Dat is nog verder. Hallo. Met meteen mee. Hallo. Nog met de man mee. De meesten zijn in de commercial. Die even naar binnen. Waar is de oude bekende van ons? Die staat daar aan de tafel, voetbal aan de tafel. Als hier de bocht omgaat, Bas, als je recht doorloopt, recht doorlopen, recht doorlopen. En dan ga je hier links. Kijk. Goedendag. Ja. Hey, misschien even de muziek een beetje zachter. Ja. Goedemiddag, heren. Goedendag. Ja. Dat is hem toch, hè? Dat is puur geluk. Bedankt, jongen. Ja, altijd. Hey, kamerad. Hoe is het met jou? Ja, leuk, hè? Ja, hey. Lang niet. Ja, hey, kijk hier. Ja. Hey. RB, hè? Ja, kijk die eigen. Ja. Kon je. Dit is een oude bekende. Ja, wie lang zal dat geleden zien? Ja. Een jaar of 6, misschien? Toen was hij tegels aan het slijpen in heien. Klopt. En ja, ach, dan doe je. Als ik dat doe ik dat ook. En toen later zien we nog een keer op de voetbalclub geweest, hè? Ja. Ja, want 1 keer per jaar is dat nog steeds. Ja. Doet het Urs van Heijen voetbalt dan tegen een sterrenteam, hè? Donderdag. Ja. Donderdag gaan we. Donderdag. Donderdag, ja? Ja. Hé, dat is onze Ajax-fan. Ah, ja. Maar hij stiert iedereen aan het beer. Ik kijk even op mijn horloge. Het is 5 minuten voor 1 'smiddags. Ja. Waarom heb je het beter voor elkaar als wij? Feest. Feest? Ja, hier dan. Hier blij. Daar is hij. Proficiat. Ja, dankjewel. Ja. Dankjewel. Je ziet vandaag 40 geworden. Ja. Ja. Ja, ik ben vandaag 40 geworden. Ja. Wel een hele Zou leeftijd. je hè? niet zeggen? Nee, dank je. Nee. Je ziet er goed wie 38 man. Ja, nou dat vind ik goed om te horen. Dat vind ik fijn om te horen. Wat is het jubileum? Je ziet, 40 jaar in dienst. op deze plek. Dichterbij. Wat vroeger Augustinus was. En dat is nou dichterbij. Dan ben ik 40 jaar in dienst. Die hebben ze dat volgehouden al die jaren. Ja, kijk eens om me heen. Of Kijk eens om me heen. veel bier drinken. Ook dat. Ja, veel feestje vieren, hè. Veel een bos, veel bomen zorgen. En collega's die goed voor een hele gezellige feesthoek zorgen. En op zijn tijd gewoon lekker een feestje organiseren. En een beetje genieten van het leven. Hè. Ja, want het leven is een feest, maar dan moet ze af en toe zelf wat slingers Ja, ophangen. je moet zelf de slingers ophangen. Ja, En dat klopt. loopt ze al de hele dag zo rond? Helaas wel. Ja. Nog 40 jaar mag dat. Ja, Nog 40 jaar mag dat. één dag moet er wel een beetje Ja, maar zo bij doen. wat heeft ze al die jaren gedaan? Wat is die specifieke taak? Ik ben begonnen in 1979, dus ik ben eigenlijk al langer werkzaam in de zorg. Ja. 3 jaar opleiding gedaan op wonen. Dan had ik toen de Z-opleiding nog. Dat is een serviceopleiding, dat je 5 weken werk en dan 1 week les. Ja. 6 semesters, verdeeld over 3 jaar. En toen had ik mijn diploma. Op vrijdag kreeg ik mijn diploma en op maandag moest ik in militaire dienst. Toen ben ik 14 maanden in dienst geweest. En de laatste 4 weken van mijn vakantiedagen heb ik opgenomen om in Venrooy te gaan werken, in de psychiatrie. En dat vond ik heel leuk werk, alleen er stonden zo'n stapel boeken. Nou, en als ik ergens een hekel aan heb, is het lezen en boven de boeken hangen. Ik doe liever een beetje werken. Dus daar ben ik mee gestopt. En toen ben ik weer op Augustinus begonnen als invalskracht. En dat heb ik in dik 1,5 jaar gedaan op diverse afdelingen
Maar dat was in een tijd dat er nog veel werkloosheid was, begin jaren 80. Maar uiteindelijk weer mijn invalswerk weer beloond met een vaste aanstelling in 1985. En sinds die tijd heb ik nog tot 98 op wonen gewerkt. Maar ik vond het toch altijd leuk om vanuit de woningen zeg maar, meer te doen als alleen maar de was opruimen en zorgen dat alles in de woning goed liep. Wat activiteiten, wat extra dingen te doen. Ja. En dat... Tegenwoordig noemen ze dat ook welzijn of zo, de component welzijn in de zorg. Ja, welzijn buiten het woongebeuren, dagbesteding. Ja. En daar heb ik mijn weg gevonden via, ik ben een buitenmens, dus bos, boerderij, tuin. En dat heb ik op diverse plekken gedaan. En de laatste 5 jaar hier in Muisbek. Welke collega kent zich het langste? Is dat de meneer? Hans, ja? Hans. Ja, Hans die... Hans heeft ervoor gezorgd dat wij nou hier stonden. Serieus? Ja, we zijn verrekkeling. Nee. Ik zal heel eerlijk zeggen, die twee die kwamen gewoon even kijken, want wij stonden hier net, wij voelen de auto draaien. Omdat wij hadden hier verderop in de straat, hadden we iets gezien. Ja. Mag ik nou niet zeggen, want dat wordt misschien een aflevering, misschien niet, want dan gaan we hier nog doorkijken. Maar in ieder keer stond Hans met Martijn langs ons. Ja, en dat was hier direct de buurt WhatsApp of zo. Van wat komen die hier doen? Hans, wat is nou de beste eigenschap van die collega? De beste eigenschap? Ja. De beste. Daarna komen we pas aan bij de slechte dingen goed. Nee, John is wel een sociale collega. Hij denkt altijd met. Tenminste de dagen dat hij werkt, want John werkt al wat langer niet meer fulltime, hè, dus hij heeft regelmatig een breekje. Maar John is wel een goede collega, loopt er lang met, geduldig, goed met de jongens. Ja, hier is de mannenwereld, dus wat dat betreft zijn we wel trots op John. Waar zien de vrouwen? Nou, die hebben wij hier niet. Is hier een vrouwenverbod? Nee, dat niet. Nee, die hebben we hier niet, een vrouwenverbod. Maar hier werken geen dames meer. Maar dat is toch nog niet de minste, hè? Nee, maar ze moest wel plaats maken voor John, hè? Ja, ze moet even aan de kant. Zo. Wist ik ook nog Prins? Ja, vandaag wel. Oh, vandaag? Dit is van alle meer aan de thuis, hè? Ja, dat is John zeker. Hé, maar Hans, wie lang bist ik? Zit zich rustig niet ook eerstdaags zo'n scherben? Ik heb dat al gehad. Ja, 2,5 jaar terug. Toen was ik 40 jaar in dienst. Baas boven baas? Nee. Want John is al langer, hè, vanaf 1970. En dus, 79. Of 79. Ja, in de zorg, hè? John is al wat langer. Hij is denk ik de meest ervarene van ons allemaal. Okay. En wie lang zit die al op deze plek? Ruim 20 jaar. 20 jaar bijna. Ja, hier. Ja. En, maar ik denk dat de mannen die maken het leuk, denk ik, of niet? Ja, zeker. Iedere dag is anders. Ja. Iedere dag is anders? Iedere dag is anders, ja. Wat is het leukste wat ze kan doen? Houtzagen, houtkloven. Ja? Ja. En de bos ingaan. Nou ja, hout zat, hè? Ja. Dat wel. Ja. En houtzagen, houtkloven, en dan giet dat, hoe giet dat dan in? Ja, dat hout? Naar de mensen. Naar de mensen? Ja. Allemaal. Ik heb ze al gezien. Ja, en door? Ja, dus het is afval, anders Dat is afval. Het is echt kwaliteit. Dat is de kwaliteit. Ja, kun je gebruiken, maar. Dus met ook kunnen ze allemaal de kakel aanmaken. En wie kunnen ze de kachel aanmaken? Ja, letterlijk en figuurlijk. En weer van de mannen zit hier al het langste? Even. Nee. Hans? Van die jongens die hier komen? Ik moet even nadenken. Ja? Wie lang zit Stig hier al? Nee, een paar jaar. Een jaar of 3, denk ik. Ja, 3, 4. 3-4 jaar. Ja. En hoffotograaf? Jan komt al heel lang. Ja.
Ik moet de foto's niet, want zijn gebeuren daar, dan kan drinken. Ja, nee, ja, als er te veel bier drinkt, dan weer de foto's onscherp. Onze cameraman kan er van mij praten, hè? Ja, ja. Ja, inderdaad. Ja, maar vandaag hebben we hem even van de drang af kunnen halen. Ik niet. Ja, maar gewoon richting de vastelovend, hè? Dus, Ja, bijna ja. Weg hier toch carnaval vieren? Ja. Ja, is er van de Ruiver? Ja, daarom net dat fijne nummer. Ah, oké. Limburg, hè. Maar Dick moest ver op, hè, met de carnaval. Ja, hè? donderdag hebben we nog een carnavalfeest hier en dan, dan zal ik veel op moeten, ja. Nee, dan schrijf je de pak aan. Met plezier. Dat kreeg je in het park Denk aan. het wel. Denk het wel. Denk het wel. Wie hebben ze dit foto gemaakt? Hebben ze dit gewoon in een pak gehezen op een gegeven moment? Nee, Michael die is nu wel technisch Heel met, makkelijk. met de computers, computer. ICT. Oh, dus ze hebben gewoon, Ja, ze hebben gewoon die in de kop. Op. ja. Maar donderdag kreeg je dus echt een packscan. Oh, denk ik wel. Nee. Vraag tegen. Ik ben benieuwd. Ik ben benieuwd.